Ik gebruik de verbinding om naar mijn werk te komen. Met de auto. Ik zou wel graag in de toekomst met de fiets of met de elektrische fiets willen komen werken. Maar het stoot mij op dit moment nog voor de borst om langs die grote baan te moeten fietsen. Er zijn eigenlijk weinig alternatieven om hier te geraken op een fijne manier met de fiets. En dan moet je nog in die uitlaatgassen fietsen. Mijn dochter die fietst, die zit sinds begin van dit schooljaar op Kids at Jesu langs de Steenweg. En die gaat wel, dus ik woon op de Sint-Truiden-Steenweg, ik aan de andere kant van Hasselt, die gaat dwars door de stad uit met de fiets naar school. Dus die is eigenlijk bijna voor alle verplaatsingen quasi altijd op de fiets. En ik moet wel zeggen, dat is voor mij ça va, omdat er fietspaden liggen, maar ik moet wel zeggen dat ik toch ook wel wat bezorgd ben in het kader van de veiligheid en de drukte die op die locatie eigenlijk aanwezig is. Nu, ze gaan dat kruispunt nu wel aanpakken aan de Paalsteenstraat, maar toch, ja, ik bedoel, het is, aan de school zelf met de ondertunnelingen en zo die ze daar gemaakt hebben met de Philipsbrug, is dat wel een heel veilige situatie, vind ik. Maar aangenaam is het voor de kinderen ook niet om langs die baan op dat stuk te fietsen. Voor mijn vrije tijdsbesteding nauwelijks op het noordelijk deel van Hasselt afgestemd, zal ik maar zeggen. Dat doe ik eigenlijk voornamelijk in Hasselt. En als we al ergens anders naartoe gaan, en wat verder, ja, ik woon eigenlijk bij het station. Ja, dan is het dikwijls via met trein-gerelateerde verplaatsingen. Andere verplaatsingen, bijvoorbeeld mijn zus die in Neuze-Zolder woont, die doen we wel met de auto, omdat daar ook weer een vrij moeilijkere verbinding ligt. Als het bijvoorbeeld al heel duidelijk is dat je bijvoorbeeld een bepaald fietsparcours in een soort parallel traject hebt, wat bijvoorbeeld via Google of dingen heel helder is en waar dat de mensen die daar wonen, bij wijze van spreken, ook mee instaan voor het feit dat dat een soort fietsparcours wordt, dat lijkt mij al een hele interessante om mensen wat meer op de fiets te krijgen voor semi-verplaatsingen. Ja, en dan natuurlijk het aspect van het oversteken, gewoon de lichtregelingen aanpassen zodanig, de beleidingen aanpassen zodanig dat een voetganger en een fietser een wezenlijk onderdeel van de weg worden, terwijl dat nu eigenlijk eerder wat weggeduwde elementen zijn. Het is gewoon bijzonder interessant, omdat er heel veel mensen bij betrokken zijn, maar twee ook omdat je over heel veel verschillende dingen nieuwe inzichten krijgt. En ja, ik vind het geweldig interessant om te zien hoe dat die dingen gaan vervlechten tot dat samenspel van oplossingen en dat men niet meer alleen bezig is met een harde infrastructuur gegeven, maar eerder met een oplossing die veel facetten kan bieden.